Oranje neemt deze week plaatsen voor de 8e finale van het WK. En Heerenveen en Cambuur zetten deze week weer uit met de tarrieding op de tweede seizoenshelte. Kwart zijn, er valt weer genoeg te bepraten. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is een sportcast van Omroep Friesland. En de heren zitten er weer klaar voor. Helemaal klaar voor. Geert van Tuin, Roelof de Vries en de assistent van Feyenoord, de herfstmeister. En die kwartnek assistent van het Grutte Oranje, Sipke Hulshoff. Bedankt. Ja. Welkom. Want ja, Wat? hij is herfstmeister. Hij is gewoon herfstmeister. Ja, Dat is even wat. hoe viel dat? Nou, dat viel goed. Ja, toch? Ja, zeker viel dat goed. Hè? Nou, ja, je ding bereiken mij snel die misschien wel een beetje boven verwachting binnen, dan viel dat heel mooi. Ja, ik heb niet een pizzibol voor. Ik heb een cadeautje voor hem. Dit is net zo. Van de herfstmeister. Voor de herfstmeister. Een herfstmeister cadeautje. Zo. Voor, nou ja, alsjeblieft Sipke. Maatje Marie. Ja. Zo. En wat zit erop? De herfstmeister. Een fles drank. Mooi. Herfstmeister. Zo. Die is voor jou. Nou, keurig. Nou, Alsjeblieft. Bedankt. Nou, Super. Ja, dat is... Wat zit erin? Super. Wat voor alcohol? Nou ja, dat mooi wat ik net zei. Maar Nee? het is Jägermeister, maar dit is dus herfstmeister. Ja, Er is geweldig, Jägermeister, maar geweldig. dit is dan herfstmeister. Geweldig. Was dat wel? Nou, wie gaat in ieder geval op muziekje, toch? Ja. Ja. Hij komt van de Westerheen, hè? Ja. Daarom. Dat denk ik wel. De spuugst dan net niet. Daarom. Nee, Maar toch? hij zei het een beetje boven verwachten. Dit is natuurlijk iets ongelooflijks presteert her. Vind ik. Maar je komt maar een compleet naar je elftal. Ja, als het succes van verleden jaar had natuurlijk al wie het al geweldig hier, hè? Maar de finale van de Conference League, Ja. de derde plek in de competitie. Ja, dit hier bijna compleet naar je selectie. Ja, presteren wie is mij snel, maar we zelf nog net toch zien dat wel Safie wijs doen. Maar als je één keer Safie binnen, dan is het natuurlijk wel prachtig mooi. Maar ik vind het echt super, ja. Dat Ja. is echt geweldig. Nou, we komen daar vers nog langer over te praten aan. Want de wist kijk weer waarom van vakantie. Waar is kijk West? Thailand. Thailand. Ja. Mooi man. En hoe lang is dat nog op het online of net? Nee. Gaat je wel iets mooi krijgen van het WK? Ja, ik ga net heel veel mee krijgen van het WK. Daar ben ik wel heel eerlijk in. De team bent natuurlijk ook wat doos, hè. Nederland het leaguespelletje in Ecuador. Dat wist ik. Oh. Dat wist ik. Wie net zo goed. Nee, wie net zo goed. Hier kijk je het. Bijlo keept ik net. Hè, maar Nee, het is noppet hè, op een goal. Ja. Maar ik moet wel zeggen dat ik mijn vakantie echt met mijn vriend samen DNA. En dat we het voetbal ga ik even wat meer links lezen laten. En ja, we beginnen dit weekend. Het weekend hebben we natuurlijk al wel heel wat wedstrijden in tune. En we gaan nou weer volledig richting het voetbal, zeg maar. Maar Ja, ik denk dan bij ja. Thailand, denk ik, gewoon die film Hangover. Dus hij staan als zulke soort tafereel mij maken. Wekken worden met een tijgernest. Helemaal geen gekke Nee, dingen. keurig. Nee, keurig, Oh. prachtig loon. Is die goed Leuke ding. Ja, keurig door. Keurig Ik doen. ken het bed. En nou, ik heb zelfs ook weer een paar stellingen. Ik heb een stellingen voor jou, maar voor elke niet hier aan tafel. Maar de eerste stelling is voor jou, Sipke. Komt die alleen nog maar met ja en nee antwoordje, hè? En dan kun je wel letter altijd nog wel zeggen van, ik wil nog ergens op Weverom komen. Ooit wil ik haartrainer bij Cambuur. Ja. Roelof, ik ben de Andries Noppert-expert van Nederland. Steeds ja. Nee. Nee? Toch net. Nog hier dan voor Sipke. Ik onder Ronald Koeman en mij bloot Andries Noppert de eerste doelman van Oranje. Daar hou ik mee van mij. Ja? Ja, daar hou ik mee van mij. Geert, Ja, ik jongen. had jullie hebben naar Johnny Cash als dat ik zocht naar Japan, Costa Rica. Moest wel brengen, ik. Oh, die kerst die skalde er een keer, maar ja, juist er. Ja. En dan de laatste is weer voor jou, Sipke. Feyenoord wordt kampioen. En je mag ik alleen zei- ja ik of zei- nee zeggen. Alleen dat ja, en de rest al een joker inzet. Nee, Dus maar dan zeg ik ja. ja, Ja, zo is het. Net van dat benauwd. Nee, maar wie ben ik net benauwd? best geen ik ben oud Wonderful. geweest. Ja. Nou jongens, nog eerst nog even over het WK. Want Roelof heeft zelfs speciaal vakantie opname van dit WK. Ja. We hebben alle ploegen nou al een paar keer aan het werk zien. Ja. Is er één ploeg die er nevens daar een beetje bob uitsteekt? Nou ja, Brazilië en Frankrijk. Dat ben echt de topploeg. Ja. Als ik naar die talenten shorst op papier, met al je topspelers, ik denk als die het B, het C of het D-elftal opstellen, dan ben je denk ik op papier nog beter dan Nederland. Dat ben echt fantastisch. Alleen nog op papier, hè? Nee, dat natuurlijk. Maar die had natuurlijk een paar superverdetters, hè? En Mbappé die het verschil maakt, maar ik ga juist naar Spanje zien. Ja. En wat Luis Enrique en Assist een beetje naar de samenstelling van zijn selectie en waar de toeslitten had. Hè? Dat er echt gekozen had voor een, ja, waarschijnlijk voor een team, hè, Ja. wat er steen maakt. Ja. Maar hele jonge jongens die natuurlijk super getalenteerd binnen, dan mag ik wel zeggen. En ik denk net dat het op dit moment al goed genoeg is voor wereldkampioenschap, maar ja, dan neem ik toch wel een beetje af van hoe, wat voor voetbal. Knap, hè? Weet je, Hij die spelen dan Hij die- liet ruksigloos grote namen thuis. Ja, Ja, zeker. Het is Ja, echt, zeker. echt En die ongelooflijk. stelt gewoon jongens op van 18 jongetje niet. Ja. Die P3, hè? P3. Die, is, nou, die P3 die is zo goed, die had nu ook al een parkeerplak naar hem verneemd gekregen, hè?
bij Schiphol. Oké. Ja, P3. Ja, P3, ja. Nou, kijk eens in. Ja, maar, Ja. maar van, is er echt bijvoorbeeld een bepaalde tactiek of zo, wat je dan, dat je denkt van, nou, dat springt eruit? Nou, ik vind de manier van... Ik hou van het voetbal. Hè, en dan sta je heel veel teams die spelen meer om net te verliezen. En dat snap ik wel. In de poolfase was het natuurlijk overleven. En dan gaat het net eerst zeer om hoeswinst. Maar dan was het gewoon winnen. Tot de knock-out fase. Ja, maar als voetballiefhebber, dan is het toch juist wel dat Spanje en Duitsland beide graag onvallen willen. Hè? Dat is juist met Brazilië. Maar ik orenploegen, zoals bijvoorbeeld Canada, speelt het echt hartstikke leuk. Saoedi-Arabië. Ja, Nou, die speelt net zo leuk. Amerika die de gas ja, hier bedraagt. ja, nee. wel- Saoedi-Arabië wie toch echt... Ja, Amerika wie echt leuk. Ja. Ja. Te zien. Maar dat is Saoedi-Arabië wel- in Saudi-Arabië wie net in opvallend. Argentinië. Ja, wie Nee, wil het dat was Shannon. Maar heel heeg druk zetten, Ja, eigenlijk, dat dat, gaat voelt, wel dat voelt me wel echt op. Dat is ook wel mooi. En het is juist ook dat die landen natuurlijk in ontwikkeling zijn. En ik denk voor Canada en Amerika hield van die ben natuurlijk een beetje de coming landen. Als ik naar de spelers die bij die Davis en zijn bij Canada, daar ben natuurlijk wel topspelers in Europa. Zeker. Maar ja, dat ben de coming landen. Die hebben natuurlijk een mega grut, dat ben mega grut land. Die hebben een mega volle keuze. Hè. Staan de MLS juist van hoeveel toeschouwersaantal er nou al komen. Dus die sport wordt natuurlijk in die landen weer steeds grutter. En dat kan aan samen over 20 jaar verrassing weer in het mondiale voetbal. Het WK over jou hier is in Canada, Amerika, Ja. Mexico. Hè? En in Japan, fantastisch trouwens. Die kletsen er even op, jongen. Ja. Dat vind ik wel mooi. Hè? En die verliezen dan wel weer van Costa Rica. Ja, maar als je die wedstrijd zoen haast. Ja, dat is Japan, Costa Rica. ja, ik heb hem zien. Ja? Ja, ik heb hem wel zien. lekker, Ik heb wel even Ja. tussen terug, ik even watskippen niet. Oh. Ja, Doe heeft Ja, net zo'n keer. nee, ik ben even voor het wedstrijd. Ja, en Johnny Cash, Iets toch? te lang. En Johnny Cash, hè. Want ja, Snijd de Moon en Johnny Cash tijd. Ik bedoel, je moet zo'n Snijd de Moon moet je in alle rust terugbrengen. Nee, maar toch vind ik wel een heel Ik heb, wel, soort ik wedstrijd. heb wel wat dingen, jongens. Zie je wel een pikans gestaan. Boah, net normaal. Maar toch een heel soort wedstrijden. Ze zijn toch leuker als je van tevoren misschien Ik had het net verwacht, hè. Dit is leuker dan ik dacht hier. Ik vind wel een beetje altijd nog wel wat... Nou ja, wat doebels, ik maar zeggen. Hè. We hingen iets in dat... Ik hong verschrikkelijk... Ik zal van mezelf spreken. Ik hong verschrikkelijk in het kampioenschap in december. We ben altijd godsnaam mee bezig. Dat wil ik helemaal net. Ik wil lekker in de simmer. En dan dat loon. Werd van alles aan de hand is. En werd van dat halfslachtige politieke geneuzel omheen. Dat ik, gadverdamme, ik heb er geen zin hoor. Maar ja... De eerste wedstrijd komt, die zeggen dat kring weer om. Ja. Zit ik er Nee, toch maar weer voor, hè? Ik denk ook wel dat het heel erg leuk is, omdat er natuurlijk verrassing binnen. Ja, dat is zo. En als dan steeds... België leidt Ja, trouwens maar niet. België heeft zie Marokko, maar dan is die wedstrijd misschien... Ja, natuurlijk, Marokko speelt goed. Hè, maar dan is het misschien nog een dienst aan... Maar de spanning maakt denk ik prettig goed. Hè. Het is met de underdog, als je een wedstrijd winnen wordt, ja, dat is natuurlijk voor de kijker dat is hartstikke leuk. Ja, dat is Ja. weer. Ja. Maar nog, misschien, hè, maar Top is natuurlijk trainer. Wat mij dan opvalt, ze zitten net van Oudstoen. Al die ploegen. Het Nee, combineert maar dan, wat in het online. ja, Zo, nee, Dat ik- was ik- bij Feyenoord ook net Nee. Maar ik Oh, zou ja, zeggen, neem een Ruzie. Fabio om Cambuur. Cambuur Ja. zit fjouwe keer bij Fortuna zitten op een goal. Fjouwe goals. Maar bij het WK, geen eentje zit op een goal. Nee, maar mag ik dan mag ik in de details treden. Hè? Want wie ben er ook wel mee bezig. En ja, ik weet dat als het wordt is van expected goals. Ja. Als er ooit wordt van Jerthast. En een afstandskort is natuurlijk maar een minimale kans om een goal te maken. Hè? je niet doen. En natuurlijk had er wel specialisten in. Hè? Dus dat vroeger is natuurlijk Koeman, is Rijkaard, Wim Jonk. Wie natuurlijk Haan. meesten die van 20, 30 meter hem gewoon staan vol op de goal poffen. Maar de kans dat een afstandskort van 20 plus meter steeds maar een goal wordt. Ja, die is natuurlijk net heel erg groot. Dus daarom wil ik dat wel dat ploegen steeds naar grotere kansen spelen willen. Alleen ik ben het wel mij die eerste af en toe, maar het was even die een geluk Ja, toch? Hè? Je moet schieten om te kunnen scoren, zei Johan Cruijff altijd. Zeker weten. Maar hoe dichter dat scoort bij de goal is natuurlijk, hoe groter de kans, dat is makkelijk. Ja, maar het ligt nou betien wel op zeelvoetbal. Ja, dat is exact. En dat is denk ik wel... dat is juist ook wel bij City, dat is juist bij Barcelona. Al de ploegen die steeds maar Combineert met trots. combineren tot het einde. En Dat tot komt weer door in- dat statistiek. en het Tot de makkelijke goal wordt. Al die Ja. intwakers op, Ja. al die intwakers Ja. op een ronde van een 16 meter. Tik tak, weer waarom, Ja. weer inspelen, weer eruit komen. Nou, het is wel mooi om te zien. Ja. Achterin Maar bij hellen, je bij terug, Feyenoord voorzet. had je merk zo van, we zitten even voorlopig net op een Nee, goal. natuurlijk niet. Hè. Als de laatste wedstrijd Excelsior is, dan is het ook Szymanski die een mooie goal van boeten sectie maakt. Dus is Kotje die een mooie goal van boeten sectie maakt. Ja. En dat ben jongens die gewoon hartstikke goed scoort. Hè. Ik van boeten sectie, dus dat was natuurlijk net nijlitten. Maar als de beelden evalueert, zeg maar de spelers. En dan juist vaak nog wel momenten waar bij de kans nog groter werk in. Hè. En dat is natuurlijk vaak de momentje dat de bal er net in gaat. En dat is natuurlijk wel was die jongens ik bebrengen maast van wij leidt nog een grotere kans om goal te maken. En dat is wel het hedendaags voetbal. Ja, maar Ja. ik vind het wel een opvallende statistiek. Ja. Ja. Maar het gebeurt echt wel best nog wel een trots de ashek, hè? Een prutrunners, ja. En dus juist ook bij de meeste clubs. En het verhoort al bij wat.
Het goed weer Ja. wat meer naar boeten. Het goed wel meer naar boeten, ja. Arne Slot, Ja. die collega, dat is de man die bij Cambuur zijn met de oors. Ja. Er komt er meer van die flanken. Dat hebben we. Ja. Maar in die as combineren. Daar Ja. komen we dicht bij de goal. Maar het verhoort al wel wat. Hè. Want, ja, ik zo heel veel wedstrijden. En het gaat wel wat meer naar de zijkant met mijn back. Hè. Als bijvoorbeeld Lazio, Haast en Napoli. Nou ja, wat op dit moment best wel toonaangevende ploegen binnen. Hè. Maar hele goede trainers die hun ploeg op een bepaalde manier spelen. En dan zie je wel heel vaak dat de onval begint bij de back, maar ik eindigt bij diezelfde back. Hè. Dus die zet hem op, maar dat eindigt vaak echt. Dus Ja. toen had je in de wereld wel meestal nodig, zeker aan de zijkant, die mega veel loopvermogen had. En dat is... Ja. Ja, maar, en dan komt er dat toch een is vastzet, een want dat is toch een beetje de betinken van het voetbal zonder de vastzet. Nou, daar hebben we natuurlijk wel... Daar hebben we bij Cambuur wel een beetje zet, hè? Ja, toch? Een beetje we hebben in het begin hoe hier... Dat is wel mooi dat we zitten op een goal van Oudstrom, dan krijg je die vastzitten meer. Nee, maar vastzetten... Alles door de as. Vastzetten komen we wel weer wat meer bij waarom, hè? En dan gaat het natuurlijk ook wel een beetje om de bezetting voor de goal, maar dan was het een normale voorzet. Ja, maar natuurlijk, het mag geen countervoorzet worden. Hè, wie zo wat een countervoorzet is, die spelen bij de Griep waarschijnlijk vaak, een countervoorzet. Ja, En nou, die valt, hoe zat een counter vastzet hè? eruit? Nou, die vangt de keeper. En als dan zelf heel veel mensen voor de bal haast, ja, dan in de keeper hervat het spel heel snel, wat je weer goede keepers toch doen. Dan is de kans dat ze een kans is gutter dan als ze zelf makkest. De teruggetrokken De voorzet. teruggetrokken voorzet of de harde voorzet voorlangs, hè, van die de Bruyne speelde bij Manchester City. Daar mag in ieder geval wel snelheid in zitten. En als die bal te gemakkelijk onderschept wordt door de keeper, ja, dan is de kans dat ze een kans is, dus is aanzienlijk. Ja, in Hudegriep nemen we dat schepijs. Oké. Ja, Ja, schepijs. ja. Die kan de keeper makkelijk, Ja. makkelijk Ja. vangen. Maar en dan het Nederlands elftal, hoe vinden we dat dan? Want dat is natuurlijk net zo volle joen dan van Nee, ik Nederland. maak me daar van het horen, jongens, want de eerste keer zie ik midden in de jungle in tenten. Hè, en ik ben geen kampeerder, maar we hebben wel een hele mooie tenten. En de tweede keer zie ik in vliegtuig, dus ik ga daar wel de samenvatting in zien, maar ik ga net de volledige wedstrijd zien. Nee, maar er wie wel behoorlijk wat kritiek. Dat heeft misschien wel mooi gekregen. Ik ga het lezen. Ja. Ja. Ja, maar door is de wedstrijd wel joen, denk ik, van Nederlands elftal. Ja, tuurlijk. Wij al toch verder. Ja. Ik hoop. Ja. Nou ja, de tweede wedstrijd wie echt waarloos. Hè. De eerste helft kon nog wel, omdat ze toen... voetbal is natuurlijk altijd een kwestie van kansen creëren en kansen zin krijgen. Nou ja, kansen creëren, gaan ze eigenlijk de hele wedstrijd in het dingen doorrijden. Maar de eerste helft kregen ze eigenlijk geen kansen zin. Maar ja, dat was de helft compleet. Ecuador wie gewoon, vooral deze kwartier, eigenlijk volle beter dan Oranje weer. Dus ja, er is werk aan de winkel na het WK. Ja, nou, niet schrek hier het oer. Nederland wie dus een hele goede wedstrijd. Wat wel een hele mooie wedstrijd wie dat hebben we schrek door gewoon dat wie Spanje in Duitsland. En dat wie zelfs, ja, misschien wel de mooiste wedstrijd op nota. Nou, wel de beste, denk ik. Dat wordt echt prachtig voetbal. Ja. Ja. Nee, goed. Danny Makkely, wie de Oh ja, die weer de skiesjocht. Ja, dat mooi, is- maar en- bij de assistenten Ja. Hessel Steegstra van Snits en Jan de Vries van, ja, zoals Joen, Ja, Jan Gietje- Rolfs. Jan Rolfs. Rolfs die zei, Sietjerk. Sietjerk zei ja, maar dat is Ja, ongelooflijk. ja. Jouw rol zit er bekend om dat hij vaak in Brazilië komt en Braziliaanse namen dus op zijn Braziliaans uitspreekt. Dus hij is Fred. Ja, hij is Fred. Wij zo En hij zegt Fred, wordt echt nieuw, hè, bij hem, hè? Ronaldo. Ja. En dan denk ik, oké, maar dat mooi. Ik bedoel, Ja. het is smaak, maar dat mooi is het wel. Maar dan mag je Frieske naam uitspreken, dat denk ik, dat moest toch ik wel even de mooiste dan. Ja. Om te zeggen hoe je dat uitspreken Dus- mag. En dan is het Gietjerk. Nou ja. Oh, letters zei het goed, hè? Ja, hij Dus zei, die had, ik denk dat hij op zijn flikker ik ging. denk dat hij niet een bel had. van die. Ik Die denk zei dat van, Arjen doe het Doel nog een even bel een had. keer. Maar Ja. goed, ik zal even weer waarom werd het eigenlijk om Git. Oh. Want de beide assistenten, Hessel Steegstra en Jan de Vries. Van? En van Danny Makkely. Gietjerk. Van Gietjerk. Die hebben een begeleid en dat is Jan Dolstra. En Jan Dolstra had zelfs echt actief was op het WK van 94. En die is nu aan de telefoon. Dag Jan. Ja, goeiedag, met je. Ja, goeiemiddag. Hoe hebben zij het dien? Ja, ik vond het geweldig. Het hele team. Danny vond ik heel goed fluitje trouwens. Heel rustig en ja, alles to the point. En Jan en Hessel hebben een aantal moeilijke momenten wel. En nou ja, Jan hier dan wel één keer de pech dat de VAR toch nog maar even was zeg. Maar ja, op zich is het verwijtbaar iets, denk ik. Het is echt millimeterwerk volgens mij. Dus, of centimeters. Ja. Maar dat bent toch een beetje die jongens, toch? En hij liet trok in en dat is altijd wat beter, denk ik, dan dat je uitvlaagje terwijl het onterecht is. En je mag iets durven, nou, dat had het toont. Nou, ik vond het hele team, ik vond ze een uitstekende man. Ja, ben je dan echt zenuwachtig als dat voor de televisie is te zien? Ja, dat is eigenaardig. Suzanne zei, mijn vrouw zei ik wel eens, maar je hebt het nog steeds over jouw jongens. Ja, en ik had dan een bladje, dan bij je aantekeningen en dan werd hem dokter eigenlijk. Maar ja, je leven dat mij. Je weet wat die jongens vielen. Hè. Het is nooit mooi dat ze nog los binnen, want het gaat vrij lang door.
op zich wel weer een goed teken, denk ik. Want dit is echt een potje werd het erom gong, hè? En het waren hele goede landen, wereldtoplanden. Dus dat ze deze wedstrijd al kregen, is een heel goed teken. En ik denk dat er nog wel wat meer in het vat zit. Ja, want een hele mooie affiche in Spanje-Duitsland. Maar betekent het dan dat de FIFA een soort vertrouwen in ze had? Ja, ik denk het wel. Hè? Dit zijn echt wedstrijden zoals uit de hele wereld komen scheidsrechters. En Infantino moet ik weer herkozen worden. Dus die strooit hier en daar maar wat leuke wedstrijdjes voor een aantal mensen uit bepaalde landen. En dan moet ze weer op hem stemmen natuurlijk. En dan, maar de echte wedstrijden, werd het erom gaat, zoals dit potje voor Duitsland vooral, ja, dan komt de kwaliteit omhoeken. Ja. En misschien wel de finale dan van deze man? Nou, het zit er wel in. Ik denk dat er van oude Nederlander doet. En die doet het naar mijn idee. Kijk, Jim, dat krijg ik alleen maar uit. Maar het is natuurlijk strieën meer wat ze tot nood aan litten. Ik weet nou uit de tijd in 94 door ben naar Nederland hier zitten. Dus dat het ik zo moeizaam ging dat ik toen juichte bij een goal van Nederland. Vlak voor tijd waar het niet en ook door Dim Kief te maken. En toen zei Mario van der Ende, wat doe jij nou? Ik zei 1-0 van Nederland, man, mooi toch? Hij zei, wil je naar huis of zo? Zo was dat. Dat is van naïef wie ik toen nog. Maar als je als arbitrage de finale wil, nou, dan moet Nederland het meebaan natuurlijk. Dan moet hoe jij dat die uitschakel is, hoe beter dat het is. Dat klinkt raar, maar zij is het wel. Ja, nou, we zullen het afwachten hoe het gaat, Jan. Dankjewel even, dat stond op de telefoon komen woedest. Maar Roelof, toen heeft eigenlijk vakantie. Ja. Top. Ja, ik ben hier. Vrienden week moest ik opdraven omdat Geert prioriteit stellen bij de Friese top 100. Ik weet net dat die tussen een functioneringspartij was dat maar de beste man, want dat kan natuurlijk net. Maar oké. Ja, ik kan je vertellen dat de hoofdredactie volstrekt niet is wie maar mijn keuze. Ja? Oh, wie ik echt niet. Ja, oké. Maar daar heeft dus vakantie en dan zeg ik die is er ook nog bij shownieuws. Nee, RTL Boulevard weer. RTL Boulevard. Ja, de wereld hoor, jongen. Ja, en dat je dan ook alle jaar oer Andries Noppert. Ja. Ja? Van die stelling. Dan ben je een beetje de Andries Noppert expert. Ja, RTL Boulevard bellen, die zei we willen graag een reportagematje en we willen dat er in ieder geval om Friesland wat zuid voor Andries Noppert. Nou, ga ik wel even twijfelen. Ik ben namelijk net een grote fan van RTL Boulevard. En ik had wel een keer eerder maken met Shinky Knecht. Die hier toen dat brandweerongemak. En toen ging ik naar Dordrecht weer een toernooi daar. En dan kwam RTL Boulevard en die ging in een interview. En dat duurde lang, jongen, dat interview. 24, 30 minuten of zo. Ik denk, nou, als je hier de hele uitzending moet vullen, dan weet ik het net. Dus je jongens weer waarom. Maar dan zit er een quote in van 10, 15 seconden. En vervolgens gaat dan Fatima Morero de Melo, die hele Shinky Knecht nog kent, om tafel zitten. En die zit dan daar 15, 20 minuten lang te oreren. Wat ik eigenlijk zou heb in dat stadion. Want die herhalen dat eigenlijk gewoon. Dat is televisie, hè? Barbara, nee, dat is niet televisie. Ja, want Fatima shot de krek met Kreers eruit als daar hier. En Barbara tot dan hetzelfde. Die dat toen ik bij RTL Boulevard. En vroeg een mooie Shinky. Die zei van ja, ik weet dan dat die Barbara man die is onschuld. Die luidde in het ziekenhuis. Kwam ik daarbij hem op visite. En dan zei hij, Barbara, ik wil bellen. Nou, ik neem even net op, want ze zitten jong en dan belt ze mandies. En dan weet ik dat ze jongs hebben. En dan ben ik 10 jaar weer om. Dat zei Shanky dan. Ja, want dan weet ik dat ze er net weer hoeft elke keer. Maar nog eventjes, hè, want Noppert is hot, hè? Noppert is echt, dan wordt die vingers er net om branden, hè? Nou, zeker. Ja, Noppert natuurlijk. Ik kan wel een mooi verhaal over Noppert vertellen. Hier Ja. bij ons op proefwest bij Volendam. Je had er een week of... ik aantal weken had er mij trainen toen dat hier. En toen ik kreeg bij Volendam, zie je het samen met Wim Jonk. En toen hadden we hem net naam. Want? Nou, wie toen een Bakker op de goal. Bakker? Ja, en dat is nou de keeper, Nordin Bakker, die is nou de keeper van Almere City. En die doet dat met hartstikke goed. Ja, we zijn natuurlijk een keukenkampioen ploeg, hè, maar net een supergroot budget. Dus ja, dat moet wat past en meet worden. Dus wie had toen zei van ja, er is op dit moment geen ruimte voor Andries Noppert. Hè. Maar hij heeft er dan hier verstand van, Sip, ja? Van keeper net denk ik. Van keeper net denk ik. Van keeper net. Dit Maar ja, dat denk ik wel. Ja. Dit maakt mij wel een beetje zwaar. Ja, nee. Ik denk de assistent van Nederlands Ja, elftal. nee, maar ik moet wel zeggen, en dat wordt er mooi aan. Als je hier die toen bij hartstikke goed, ja. Dus we gingen hem ook wel graag horen, want alleen ja, wie op dat moment geen ruimte. Maar hoe de Nijs heeft maar presteren bij Go Ahead Eagles, bij RFV en wat er zijn, dat neem ik wel mijn petje voor. Ja, er wordt nou ook een brege in zijn wemplak, in Marem, wordt nou naar hem verneemd. Hij heet ook Noppert Bier, is er nou ook. Ja, nog een bier. Maar want ja, der zal RTL Show News, denk ik, hoe houden hebben. RTL Show. Van- RTL Show Nieuws en RTL Boulevard. RTL Boulevard. Ja, die meuk, dus op dat Excuus. Maar van, ja, ik denk dat bij Jereveen zien ze al hier handen vrouwend. Want ja, we hebben het al hier aan Min Saar, de cash cow van Jereveen. Maar het is eigenlijk maar één man die daar zijn miljoen euro's op smieten maakt. En dat is Andries Noppert. Ik zie dat elke dag even op transfermarkt.nl. En dan die flesje kilt om te zien of die transferwaarde van Noppert, hoe heeft hij Dat nou... had Kees Rosemond ook, denk Ja, ik. dat denk ik, ja. De laatste transferwaarde die ze daar, die fles is al over november, dus €2 miljoen in. Dus ik denk dat je hem
Trijalien bijvoorbeeld. Dat ik toch in dat nog intussen al 2 miljoen. En ik denk dat hij inmiddels 10 plus waard is trouwens. Maar hing het wel een beetje vanaf hoe die zijn laatste wedstrijd doet. Als club zijn daar, maar ik kan het dus een beetje geloof gehad, toch? Ja. Hè? En zeker een club als JRV, maar alle clubs, zelf Feyenoord, ja, we ben ik wel een beetje afhankelijk natuurlijk van goede seizoen, dat we goede transfers maken. Ja, En maar daar leven jongens, wij heel van. eerlijk, hij zou het nou krijgt 10 miljoen. Is Andries Noppert tot 10 miljoen euro weg? Denk ik Ja, wel. maar dit is de gekkengiet van de voetbalwereld. Ik bedoel, dit slaat helemaal nergens op. Dit gaat nergens hoor. Opeens is Andries Noppert 10 miljoen weg. Waar bepaalt dat? De gekte bepaalt dat. Dat zijn ze vroeger al in de handel. Wist toch ik wel, dat komt de handel. Het is maar wat een vergekker voor jou. Nee, maar En als het een goede prijs is, dan verkeerd weer. Ja, maar het is slaat helemaal nergens op. Het is natuurlijk net helemaal gekkig. Kom op zeg. Nee, Die omdat bedragen. die bedragen ben wel gek. Ja. De bedragen op zelfs wel. Alleen neem bijvoorbeeld die Nederlanders een heel soort keepers. Nou ja, alleen nog al het feit dat de keeper van Heerenveen nou op goal zit, zou natuurlijk al wat. Ja. Dus als je nou Ajax binnen, ja, pas weer daar, die is 59. Nee, maar Roelof, werd het keeper, mij om dat ken je toch misschien nog wel, ja, liever dan net. Het zal allemaal wel, maar waar het mij om gaat is, we hebben Andries Noppert. Die keept een paar goede wedstrijden voor Heerenveen. Hij wordt op een wat bijzondere wijze werd hij selecteerd door Louis van Gaal. Die had een beetje een zwak voor hem, die zet hem in de basis. Op basis van wat hij al snel liet, daar kan ik het wel mee eens wezen. Ja. Hij pakt een paar ballen voor het Nederlands elftal, is hij waard 10 miljoen. Ja, kom even op zeg. Nee, dus... Arjen de Boer die had hier verdomme bij Omroep Friesland revolutionair mooie programma's maken. Nou, hij zit hier nog voor dat hongerloontje te werken. Ik bedoel, het is de gekkigheid van de voetbalwereld. Maar gaat het nou het bedrag op mezelf? Dat zie je ik ken, maar ik ben ook een ouderwetse man misschien. Maar, Ja, maar wat Steenbrood is wel, nou in elk geval, hij is hot. En bij Heerenveen kunnen ze nou misschien, als ze een verkeepje, toch weer, want ze hebben verleden weekend de ICIV's bekendmaken. Ze hebben een operationeel verlies van 4,6 miljoen euro. Ja, 1 keer op het verkeepje en je bent weer boven Jan. Nee, maar ik snap wel dat het gebeurt. Ik ben niet helemaal gek. Maar ik vind nog steeds, ik accepteer het in mijzelf net dat dit zak gaat. Dan zeg ik, kom op, je pak een peerbal voor het Nederlands elftal en je marktwaarde shit omheen naar 10 miljoen. Maar ja, ik zou zeggen, Heerenveen, profiteer ervan. Maar even hoe die ICIV's, want bist u daar van schrokken, Roelof? Nee, omdat wij dat natuurlijk dat wel wisten dat het er ons ziet te komen dat die cijfers zou binnen. Alleen het is natuurlijk wel frappant dat Kees Rosemond, die zit er nou 3 hier. Nou ja, we weten nog net steeds 100% zeker wanneer die volgende maar in principe na dit seizoen. Dat Luc IJzinga, zijn verganger, 3 jaar fot moest. Maar eigenlijk precies dezelfde cijfers. Dezelfde omzet, hetzelfde operationeel te kwaad. Ja, en toen weer Kees Rosemond de baas van Luc IJzinga. Stichtingsbestuur vastzitten, even letter, ziet in de commissarissen. Maar en toen beneemt hij hem zelf als directeur. Ja. En hij had niks beter in. Nee. Dus Rosemond had... Heb ik nou geliefd, de gekke wereld, de voetbalwereld? Ja, ze hebben dus een hele oor-element, maar dat klopt. Ja, nee, klopt. Zo, de binnenhouden hier en ik wel goede dingen die, maar als je het cijfers maakt, dan is je nou echt wel een dikke voldoende voor Kees Rosemond, wat dat betreft, ja. Een voldoende? Onvoldoende. Een onvoldoende. Oh, sorry. Ja, dan ben ik weer vragen binnenkam. En dit is eigenlijk best zo'n spannende vraag voor die, denk ik, Sipke. Want Albert Riebersma, die vreegt hem al, zou de Sto Andries Noppert ex-selecteerd hebben? Oh, dat vind ik een hele moeilijke vraag. Dat vind ik echt een hele en waarom is het moeilijk? Nee, dat is maar beginnen. Omdat de rol steeds maar weg aan inkomt, is het heel lastig steeds maar om een beetje vooruit te reageren. En dat ga ik de afspraak natuurlijk maken dat ik me een beetje op de vlakte hou steeds maar nou. Hè? Omdat het natuurlijk op dit moment het WK is. Vooral Oranje. Ja, Oranje. Kist toch net de volle Nee, dat wil ik net de volle steeds. Want ik wil net dat het letter meer weer om de eten slaat. Zit hier een politicus aan tafel? Nee, helemaal niet. Ik ben net bang om uitspraken te doen, maar er ben natuurlijk wel afspraken maken steeds, maar dat op dit moment is het WK voor de Oranje. En wie ben aan de neerstaf van in januari. En dan, misschien was die vraag dan een keer stellen. Ja. Hè? Ja. Nee, dat zien we zeker van. Dan hingen we gelijk weer online. Ja, maar hoe werkt dat dan? Dan maak je het dan weer omsteld en dan haast hij dat peteerde bij het, weet ik veel, de arbeidsvoorwaarden peteerde of zo, weet ik veel hoe het gaat. Dan is ze wel van, nou ja, net al te volle sissen. Nee, maar nee, dat is meer ik niet verteld. Maar ik ren nou zo lang mee in de voetballerij dat ik wel een beetje soms nog ben. Ja. En zit nou gewoon hartstikke een goede staf. En de andere kant van het verhaal is dat er natuurlijk ook aan een andere keeper bij het Nederlands elftal zit. Ja, waar ik natuurlijk dagelijks mee werk, hè. Ja, Bijlo. Bijlo. Het scheen nogal zeer te doen in Rotterdam, dat Bijlo net eerste keeper is. Nou, dat kan ik me wel een heel beetje voorstellen natuurlijk, hè. Maar ik zei ze dat ik verwachtte hier dat just een keeper zo, hè. En dat is, maar dat is natuurlijk op basis van wat ik dagelijks zeg. En dan kan ik net beoordelen natuurlijk wat er gebeurt in Qatar. Hè. En welke van de 2 keepers het beste is, dat kan ik net beoordelen, daar ben ik net bij.
Maar ik vond wel dat Justin een hele goede periode bij zie. Hè. Die had, denk ik, de meeste clean sheets in de Eredivisie. En weer zo'n keer op de 0 spelen in de Eredivisie. Hij had dus bijna in een hele belangrijke fase in Lazio Roma had dus door de wedstrijd heen gesleept. Hè, maar een paar gigantische reddingen. En ik heb wel het idee dat Justin gewoon heel goed in vorm is. Hè, op het moment Hij is dat een potentieel basisklant van Oranje. Nou, dat hij erbij zit. Hè, want dat wie best wel spannend voor alle keepers. Hè. Er zijn natuurlijk 4 keepers genomineerd. En gewoon met 3 mei. Ja. Nou, dat vind ik wel terecht. Ik vind wel terecht dat Justin erbij zit. Zeker met hoe de laatste week wat er zin had. Is het gewoon, vind ik het terecht dat hij erbij zit. Ja. Hij begint van zo natuurlijk even wat minder, hè? Ja, maar dat had iedereen wel eens. Hè. Dat had spelen wel eens. En van wie voor het nadeel is van maar nog het net. Wie is wat het nadeel is van keeper, dat wist ik ook wel. Als keeper een keer een iets mindere wedstrijd heeft, dan is het ook vaak fataal. Hè? Ja, en aan de andere kant, en dat vind ik dan ook wel weer mooi, dat het Nederlands zelfs besloten had, dat ze toch op basis van de laatste wedstrijden, nogmaals, hè, de meeste clean sheets in de Europa League had er gewoon goed in. Het wordt vaak een blessuretje. Nou, dat valt best wel daar. Ja? Ja, ik dacht dat een grote reden wie ik van Gaal. Ja. Ik kan net echt op hem bouwen. Nee, dat denk ik niet. Justin is gewoon een hartstikke goede keeper. Die echt nog jong is. Hè, en die gewoon een hele mooie toekomst tegemoet gaat. Ja. Want hoe zit het dat aan ze combineren bij Feyenoord en het Grutte Oranje? Nou ja, ik word detacheerd door Feyenoord aan de KNVB. En de momenten dat Oranje in beeld komt, dan ben ik bij Oranje. En dan ben ik net bij Feyenoord. En samen maar het in. Ja. Ik ben eigenlijk wel benieuwd hoe dat nou gaan is. Hè? Want ik vond het een tamelijk verrassende mededeling. Sipke Hulstra wordt assistent van Ronald Koeman. Waar komt dat, nou ja, voor mij dan, op een zwaai? Kist je uitlezen hoe dat proces gaan is? Het was voor mij natuurlijk ook een verrassing. Hè? Het speelt er bijna een jaar hier. En toen ik bij Feyenoord onder de 21 coach weer, toen ben ik via mijn zaakwaarnemer vreeg had ik bij Ronald Koeman een bakje koffie drinken woon in Amsterdam. Oké, op verzoek van Ronald? Op verzoek van Ronald. Ja? Wat hier hij mij deed? Hij kon me net. Nee. Dus hier via ze heeft mijn mond-to-mond reclame met de verschillende bij mij. Via Arne of via Ja, nee, ik zoek naar de witte. Hè. Daar had ik nooit en Ronald pregen. En zo heb ik een kopje koffie gedronken en zo ben we een x-aantal keer beeld aan de kamer. Wat is dan de eerste vraag die zo stelt door Ronald Koeman? Ja, maar we hadden gewoon eerst over alles gewoon. Nou, het eerste zeer gelijk hoe het voetbalinhoudelijke speeltje. Maar gewoon even, wat voor persoon ben ik, wat voor persoon is hij, wat zie ik het er. Hè? Luister wel eens in een tentje ergens in Thailand. Nou, bijvoorbeeld, nee, maar ik gewoon de vraag van je hebt me natuurlijk uitlijn wat hij zocht. En wat zocht hij, Sim? Nou, hij zocht een samen met zijn broer natuurlijk, Erwin werkassistent. Ja. Ja, Ronald is een manager, hè? Een manager die van de helikopterviews heeft, maar zijn team managt. En hier wie op zoek naar mensen die de veldtrainingen verzorgen. Die misschien de veldtrainingen natuurlijk in samenwerking met de rest van de staf voorbereiden. En Sadwan is hier bij mij kwam. En wat ik zei, wie voor die een verrassing geeft, maar wie voor mij een grote verrassing. Oh, wel. En ik wil zeggen dat toen ik de eerste gesprek kon en toen het steeds serieuzer werd. En bijna niet wist het. Dus dat hoe heet het zo lang stilhouden, kind? Ja, dat is wel knap. Ja, dat is wel knap, want het is echt het wien bij Feyenoord wisten de meesten niet, hè? Want er moest natuurlijk tussen de Feyenoord en de KNVB ook praten worden. Arne Slot wist het. Arne wist het. Ja, de hele technische staf van Feyenoord hangt natuurlijk in ligt op een later moment. Arne wist het vanaf het begin. Maar die maakt wel green lucht, ja. Want Arne zei van dit wil ik net. Zeker. Hè? En Frank Aneesen wist het toen dat hij het, hè? Toen het eerste moment, toen technisch directeur, hè? Die op deugde. Ja, zaten er een baltje rolling jongen. En toen steeds serieuzer werden. Ja, toen dacht ik, verdikke, dit gewoon wel eens een keer iets. Maar ik wil net vol. Maar Sipke, knipt Sipke van Twieslerheide hemzelf dan ook even in een. Is dit wel weer? Ik moet eerst even corrigeren. Is Twiesel? Het is Twiesel. Sorry. Doorspreken, jong van binnen alles weer over uit bekend. Die wij nog steeds in Twiesel. Ja, excuus. Maar, nee ja, ik moet wel zeggen, ik zit nou dusdanig lang in het vak dat ik net meer steeds maar zei even. Maar dit komt voorbij en dan denk ik. Natuurlijk had ze er thuis horen, of mijn ouders zo van. Maar wat zul je in Hyde, jongen? Die grootste supporter. Ja, die vindt het natuurlijk geweldig. Nou, dat bedoel ik toch? En dus die stapt met Bias voor u, denk ik, door het dorp. Hè? Ja. Dat is zeker zo. Maar je heb ik heel veel verwerken en ik ga hier voor hun danken. Hè? Ik zie het bij hun in de zaak en ze hebben me altijd de vrijheid doen om mijn diploma te stellen. En ik zie dat gewoon voor 40 woorden op papier, maar ik weet ook wel eens week na week met zien worden. Mooi, En dat mooi is, verhaal. zo is dat gewoon. En Ja, zo ben je van
van fietsenmaker zo'n beetje aan assistent bij Nederlands elftal. Ja, En maar, dat- maar, Dat is maar toch bijzonder? Hoe lang is dat zo verdiend als bijzonder. fietsenmaker? Nee, maar dit is zo bijzonder dat ik het 15 jaar in. dat ik eigenlijk nou nog net goed begrijp. Ja, hoe is het in mogelijk? Dan probeer ik me in de kop van Ronald Koeman te verplaatsen. En die denk ik moet naar, ja, ik heb Erwin, dat is mijn broer. Ik moet er nog een assistent bij hebben. Ja. En dan komt hij bij Sipke uit Tweezel. Ja. Wist vol? Ja, dat is het. Maar dat wist dus net Nee, maar het is... hoe die mond op Nee, reclame daar doen ga ik is. aan naar vregen, maar ik vind het wel... het is natuurlijk wel uniek. Ja. Hè? Het is iets... Ja, ik kan het haast niet uitlezen, hè? Nee, Zo uniek is het. is zo veel ik het ook wel een beetje, ja. Het is Dat- natuurlijk het hoogste haalbare, steeds maar wat er in Nederland Ja. te krijgen is, hè? Ja. Het Nederlands elftal hoger is er net. En Nee. ik hoop dat ik aan mijn steentje bijdragen kan in positieve resultaat. Ja, Ja. want dit is volgens mij iets wat net helemaal past bij hoe stel die carrièreplan. Dit is voor mij een verrassing. Want ja, dan zeggen ze, oké, Cambuur. Nee, ik ben net bij Cambuur. Ik ben assistent bij Volendam. Ja, maar dan ben je assistent bij Volendam. Dat hier staat een gedachte bij. Ja. Dat wie een bewuste keuze. Moest je nog eens een keer uitlezen waarom als dat die in had. Ken straks. En dan zeg oké, en dan komt Feyenoord. En dan gaan we naar jong Feyenoord. Ook dat is weer een bewuste keuze in die carrièreplanning. En dan komt... wat wij wel een beetje verwachten hier, omdat Arne dus hier tot assistent. En dan opeens komt Nederland zelf dan. Ja. Tot zover wie het logisch. Ik denk, Ja. nou, daar had hij wel een gedachte bij, die ik wel wat valgie kende. Zo. Ja. Koers nog naar Go Ahead Eagles in de tussentijd. Maar het gek Ja. is dat ik dan nooit iets plan heb. Ik plan niks. Hè, dus ik doe al mijn Nee, beslissingen... maar hij is wel een gedachte. Hij is vooral... Nou, dit Toch hier, is heb ook ik- een dit hier, gedachte dit hier is bijvoorbeeld, hier best wel een beetje keuze. Hè? Ja. Voordat ik de stap van onder 21 naar Feyenoord maken, ja, dan kon ik hoofdtrainer weer in de Eredivisie. En Bij wat, Go Ahead Eagles. ja, wat Henk de Jong weer ooit zijn naar Sipke. Nou, ik ben wel in je van de 18, zei hij ooit een keertje meer, dat ben ik nooit bij 14. Nou, best in je van de 18 trainers steeds maar op het hoogste niveau in Nederland. Dat is natuurlijk wel iets unieks. Hè? Zeker. Ja. En ik had een bewuste keuze maken en waarom ik dan voor Feyenoord gekozen had. Ten eerste vind ik Feyenoord een geweldige club. Hè, als van just van hoe het leeft binnen die club. Hè. Wat ik nou ook al in mij maak, had er elke week 44.000 mensen in het stadion zitten. Waar die starten keer gewonnen. Het Europees voetbal. En dat wil ik heel graag een keer van tegen bij Ja, mij maken. ja. Dat hangt natuurlijk vleen direct al een peken mij maken. Omdat ik samen dat met weet John je de wel Wolf bij, hè? natuurlijk Ja. Partizan coach sta. Ja. Toen Arne en Poesies net aanwezig waren. Sparta Praag ga ik maar heen geweest. Ja. Dus en ja, toen hiek ik een beetje onroekt steeds maar. Ja, en toen dacht ik van, ja, dan ging ik deze stap maar eens naar Go Ahead Eagles. Net dat ik bang ben of zei, maar Go Ahead Eagles heeft natuurlijk een heel goed seizoen onder Kees van Wonderen. Ging ik boven sterk houden, ging voort. Daar ben je net bang voor wijzen, maar dat vind ik heel knap wat René Haken nou presenteert met Go Ahead Eagles. Ja, prima. En wat er presteert met Go Ahead Eagles, maar nee, ik denk van nee, ik ploeg bij Feyenoord. Ik ga nog een prachtig mooi contract voor 12 heel hier en wat er nou weer komt, God ik zit wel. Ja, maar dat bloos bij Feyenoord, dat is nou even uitsprutsen. En toch, wie er een paar weken geleden een emotionele oproep van Geert van Tuin. En dat wie toen, ja, omdat Henk de Jong die voort bij Ja, Cambuur, ja. George Ulte wie nog net in beeld. En toen kwam er een emotioneel betoog van de heer van Tuin. Laten we daar eerst nog even naar Uit het hart. Ik vind dat Sipke thuiskomen moet. Sipke, wij roepen nou om die. Dan moest nou die verantwoordelijkheden nemen. Ja, Nou, hij is bij de Kisse Club in Ljout, hij zou de kans krijgen om die te ontwikkelen tot was best. Nou zit die club in Neet, dan komt het al om dat even op te lossen. dus zo is het Waarom eigenlijk. maakt dat daar die? Ja, die kamer. Sipke, kom thuis. Ik ga het even weer om zo'n. Nou, ik vond het prachtig mooi natuurlijk. Ja. Hè? En ik ben het op sommige dingen met Geert is net over de vraag van of ik terugkom. Want ja of nee, maar ik ga natuurlijk heel veel aan de club te danken. En die hadden ooit meer naden voor de Leeuwen gooid op Ja. het moment dat Rob Maas voortging. Ik daarna had ik nog een keer, toen Marines Dijkhuizen voortging, had ik het nog weer Jan Bruin een keer om. En toen later had ik de vraag gekregen om het steeds maar de volledig goed te nemen. Ja. Daar had ik nee op zijn. Dus dat is, maar daar gaan we straks blijven over. Dus ik ga heel veel, ik ga er in totaal 14 hier rond. Hè. Dus ik ken elke stien in het stadion, die ging zo'n beetje. Ja, maar dit komt gewoon nog, dit kwam te betiert. Nou ja, dat is gewoon nou, goed. toen had me een vraag gesteld aan het begin van het programma. En dat wie volgens mij Ooit. ooit nog een keer hoofdtrainer worden zo bij Cambuur. En dat is, tja, dan ken ik steeds maar een mooi verhaal om meisje. Dan, dat gaat om een soort cirkel, hè, die is ooit roemmeisje worst. En dat soort samenwijzen, maar dat gaat de komende jaren net gebeuren. Nee. Hè, dat gaat de komende jaren net gebeuren. Dat is normaliter. Je weet nooit hoe het in de voetbalrij gaat dat net gebeuren. Hè. Dus Was dat- eerst nog kampioen worden met Feyenoord. ja, maar ik wil eigenlijk nog wel wat avontuur met mijn meidje. Hè. Het Nederlands elftal is een avontuur, Feyenoord is een avontuur. En ik hoop ook dat er nou nog een paar mooie avonturen komen. En En wel leidt het avontuur Sipke, leidt dat avontuur bij het H-trainerschap van de Eredivisieclub als stap. En leidt dan het avontuur verder in het boetenland? nou, dat zou samen kennen. Wat ik krijg, ik zei, ik ben helemaal geen planner.
Dus wat er voorbij komt, misschien gaat er aan wel een hoofdtrainer die zei van Sipke, ik ben trainer bij, wat nemen, bij Eintracht Frankfurt. Ja, bijvoorbeeld. Ja. Hè? En ik wil die graag zijn stand mee gaan. Ja, misschien denk ik op dat moment wel, de Bundesliga is misschien voor mij op dat moment wel het mooiste. Misschien komt er over 2 jaar een eredivisieclub wel langs, hè, zoals afgelopen jaar. En misschien vind ik dan wel dat hij de riep steeds om dan wel niet te stappen, want dat ik de ambitie aan ooit hoofdtrainer te worden, Nou ja, absoluut. Dat het elke assistent met het heeste diploma vol. Die wil op een bepaald moment dan toch echt zelf verantwoordelijk. Ja, maar die drang ga ik nou nog net. Nou, oké. Nee, ik ga helemaal geen drang steeds maar om. Ik zit prima op mijn plek. Ik wil. Maar hashtag BM ken echt goed. Die ben ook een goed duo, hè, Do en Arne. Dat Ja, is bij maar Cambuur ook al begonnen. Ja, maar ik met Poesies erbij en met John de Wolf en ik met de keeperstrainer, met Galit erbij. Wie haar gewonnen en ik met alles wat eromheen zit. We hebben een prachtig mooie staf. En het mooie is van Arne's hoofdtrainer is dat hij iedereen probeert in zijn kracht te zetten. Hè? En mijn kracht, ja, ik viel me als een vis in water op het veld. Ja. Ja, daar kreeg ik heel veel ruimte van hem steeds maar om Ja. het zij teamtrainingen te doen of het zij individuele trainingen te doen met lietse groepjes. Ja, uiteindelijk gaat het dus net naar Cambuur. Sorry, maar even een bruggetje, want dat hing het in onder de lijn. En dat is Andor Faber. Want Andor Faber die is op dit stuit in het Cambuurstadion. Want daar wie van de middag, of van de morgen eigenlijk, de eerste training van Cambuur onder leiding van George Ulte. Hoe gaat het daar, Andor? Want die eerste training zit er al op, Satisjen. Ja, die is clear. Ja, je hebt toch dat je hem van jou weer. Je denkt, hij is er joh net bij. We hebben geen les van hem. Maar Balen ik dit, heb mij cameraman Michel toch regelen dat we wel even in de podcast kennen natuurlijk. De eerste training van George Ulte zie je het erop. Begon van de morgen om ongeveer, kwartier uit 10 kwam hij het veld op. Te keren met Robbie Alflen, de nieuwe assistent-trainer. Er waren een heel soort pionsjes delset. En om ongeveer kwartier voor Alven kwamen de spelers het veld opdruppelen. Begonnen met een rondo en begon daarna serieus een training. Wat dan wel aardig wie dat Ulte voor de training nog even hier op de tribune delgier bij het groepje verste supporters die hier alle training zitten. Hij had hem even vastgesteld, had even met de fans praat. Datzelfde had Robbie Alflen daarna die. En toen begon die eerste training dus. Ze hebben oren ongeveer traind. Het begon met een heel soort observeren. Pascal Bosgaard, die leerde de eerste oefening. Maar daarna ging wat fanatieker. Kwam er een positiespul om te pas. Een partijspul uiteindelijk. En daarin had Ulte hem behoorlijk heel litten. Zijn stem die sloeg een paar keer roer van het fanatieke coachen. Dus hij drukt zijn stempel. Dat kun je wel stellen. Zult dat de komende weekend van? Want ik heb hem ook gevraagd. Hoe zit het eruit? Had een wenskalistje, was de spelers bij? Hij zal de komende 2 weken hier in Nederland broeken om de selectie te analyseren, spelers te beschermen. Want hij zei, ik wil spelers zelf in actie zien. Ik wil ze net beoordelen op basis van televisiebeelden. En daarna, voordat wij op trainingskamp gaan naar Spanje, zei Ulte, dan zal er een schifting hoe hij het net nemen. Maar dan had hij helder welke spelers hij broeken wil. Naar wat voor basis had hij daar werkje wil. En dan zullen dus ook meer duidelijkheid komen. Misschien dat de selectie wat inkompen wordt. Misschien dat er nog 1 of 2 spelers bij komen zullen. Maar dat is nou dus nog te betiert om te sissen. Maar ja, de kop is eraf voor Ulte wat dat onbelangrijk. Nou ja, ik hoef haast geen vragen meer te stellen. Nee, Want hij Wel heeft een alles lang al verhaal trouwens. Wel een heel lang verhaal. Ja. Maar Goed verhaal, collega Faber. Even het initiatief pakken, zelf vertellen, klaar is Kees. Maar Goed ik heb nog gedaan. wel één vraagje dan aan die Toch wel? Andor. Ja, was het Ulte nog even vreemd dat hij misschien tak om weekend gastwezen wil in de sportcast? Dat is wel een goeie, ja. Had hij in de voetsporen treden wil van uw toekomstige assistent boomscoach. Zit binnen natuurlijk, Grutters gewoon om te filmen. Maar ik zal hem de vraag aan zijn stellen. Dat En die camera even wat statiever in. Nou, Maar vind je even, helemaal geen gewoon live vragen? even, hoppa. Nee, 4 keer vragen eigenlijk. Ja, of ja, hij heeft eigenlijk alles al hij zit in beantwoorden de op Rob Alflen, dingen die hij opvoelen binnen. Ja. Hij is toch maar een praat. Kist er misschien op de hoorn van Ulte al een beetje zien op basis van Ian training. Liek het mij net. Nee. Nee. Dus je bent kleren, Andor. Tiegetak van die bijdrage. Dus dit wie het? Ja, dit wie het. Het weer al volle lang en dan de vorige keer. En ik moest trouwens, wacht even, want ik moest... Hij wil nog wat Sip- zeggen. Ja, ik moest Sipke de groet nog even doen. Van Paul Jansen, van de materiaalman. Van Vigina Dijkema, die hier bij Cambuur werken. Die zei, Sipke is de gast, mast hem de groet nemen van. Dus bij deze. Nou, dankjewel. Hartstikke fijn. Superleuk. Mooi, Dankjewel, Andor. Hey jongens, we hebben klachten gekregen. Oei. Ja, we hebben klachten gekregen. Want nou hebben we een hele mooie mok. Hoe Andor? Nee, net Oh. hoe. We hebben een hele mooie mok, maar we drinken er nooit uit. Nee. Nee.
En nou ja, dat klopt ik wel. Nou, dan komt hij, Sipke. Dus- Dit wordt lachen, jongen. Er zit een drinken in. Zit wel Er zitten wel Ja, peper in. ja. Nou ja, goed. Misschien zit er na je weekend wel wat doorzien. Maar lekker. zijn eerste training, hè? Zijn eerste training. Wat voel je jezelf van, trouwens? Ja, ik voel hem matig. Had er iets zelf bedacht? Ja, dat denk ik Meestal zo. wel. Oh, dat had er lang al uit, dacht ik. Ja, Hè? na je weekend zit er wel wat Ja, doorzien. ja. Dat is een soort van teasertje. Maar zijn eerste training, hè? Wat kun je dan eigenlijk doen? Als je krijgt Nij binnen bij de club, Wat mij dan wel. wat moet je dan doen? Nee, dus hij zal observeren. Hij zal observeren. Ik denk dat er in de afgelopen weken een prettige wedstrijd hebben we op had. Ja. Dat er goed zijn selectie kennen leren wil. Dat er in conclave gaat, denk ik, met de technische meesten binnen de directie om eventueel nog een nieuwe speeldersgebied te halen. En dat zal lekker gebeuren, denk ik. Hè? Dat er in ieder geval ook praat wordt. Hè? Waar eventueel nog wat sterkhouders bij maken. Maar als je nou puur joggen naar de statistieken, hè, dat is natuurlijk een nou ja, de volgt het wel intensief, maar best toch een relatieve boetesteender van bij Cambuur, denk ik. Maar als je puur joggen naar de statistieken, ze krijgen net een heel soort doelpuntje in. Nee. Maar ze scoren wel 4 voor het minst van alle ploegen in de Eredivisie. Dan weet ik wel waar het probleem is. Nou, terwijl ze best wel wat kansen creëren. Hè? Want volgens mij is het wel wat wedstrijden nog steeds zeker. maar weer van... zeker. ik heb me nog Qua wat- expected goals zien ze volgens mij op over of Ja, zij. klopt. Is kort even niet weer een Hè, precies. dus, maar- dus als je dan ook die wedstrijd hebben, nou ja, pak maar de laatste wedstrijd in Heerenveen en het is 1-0 en voor die komt van de Water die voor Nee, Jamie Jacobs. Jamie Jacob, Jamie die- Jacobs, ja. ja. ja, ja. Hè, ik zie het in Rotterdam voor de beeldbuis en ik denk ja, die zit er win. En De weekend voor ik al in Jacobs. uiteindelijk is dat wel het moment waar de wedstrijd kan niet door. Ja. Ja. Dan is het mooi, hè? Ja. Ja, maar goed, Sab binnen nog wel Zullen we volle die meer... discussie op Ja, dat ken je echt jongen. dat kansloos. ken je Nee, maar jongen. Sab binnen Cambuur, natuurlijk maar volle oké. meer momenten. Tje Feyenoord, Kim Michael Breij, die laatste in de Nee, laatste zei- minuut. nee, Nog maar een dat bootje in de klopt. touw en top. Het heeft echt met kwaliteit Absoluut. te En krijgen. ik moet ook zeggen dat wat ik zei, dus, hè, ze speelden dat je nu in de Kuip voor de eerste maar 4 achterop. Ja. 4 strijd waar. Dat hadden ze super gedisciplineerd in. En tot het einde best in de wedstrijd bleven. En dat is echt een compliment richting Cambuur. Ze kregen in de eindfase nog een best wel, best wel billen knijpen, een hele grote kopkans. En dus in de Kuip vond ik dat ze hunzelf echt goed presenteerden. Ja, en dat we toch weer hoe Feyenoord hebben. Wat is eigenlijk die rol in het succes van het huidige Feyenoord? Nou, dan kom ik toch weer om op wat ik correct zei. Het is een hoofdtrainer die zijn assistenten in de kracht zet. En dat is voor mij wel heel belangrijk. Hè? Dat had ik natuurlijk ook maar aan van tevoren besprutsen. Wij juist steeds maar wij is meer goed in steeds maar. En wij wordt meer voor gebroken. Ja, en dat doet er. En wat is dat dan? Nou, dat, We hebben het ook goed in. nou, ik mij heel graag, ja, wat ik zei, is ik mij heel graag trainingen aan. Hè? En dan zeker een stukje tactiek oerzetten in veel trainingen. Bijna al onze vormen ben richt op de manier van spelen. Hè? Dus de ei-vorm, paas- en trapvorm, die is bij ons net meer. Hè? Dat is alle vormen ben richt op een manier van hoe we spelen willen. Ja, en dat is en ja, daar ben ik mijn doorassistent en natuurlijk de hoofdtrainer een wezenlijk onderdeel in het voorbereiden van die trainingen. Hè. Dus vaak zeg ik al van tevoren, hoe lezen we al van wat gaan we nou morgen aan, hè, welke accentpunten willen we morgen lezen. Nou, die werk ik dan vaak uit. Het individuele aspect bereid ik me voor. Ik ben regelmatig bezig met de verdedigers. Hè. Dan ben die andere trainers bezig met de middenvelders en aanvallers, of we combineren het steeds maar. En pretty beelden. Ik doe heel veel wedstrijdbeelden, individueel met spelers of per linie met spelers. Vaak ik met John de Wolf samen. Hè. Pakken we heel vaak, of de verdedigers pakken ook vaak met John samen. Ja, dat is een beetje waar ik mee bezig ben. Ja, en dat zou dus van, het kan echt, Feyenoord kan kampioen worden. Dat is mogelijk dit seizoen. Nou, just waar we nou zien, dan ik zou nou gek wijzen dat ik zei, het kan net. Hè. Dus, maar ik vind het nogmaals heel erg knap bij wie nou zien. We hadden dusdanig volle spelers trots succes van verleden jaar verkocht. Hè. Dus dat is hartstikke mooi voor de club. Dat ze daarin financieel natuurlijk een prachtig mooi hoorn ha. Daar hebben ze goed van profiteerd. Daar binnen een x-aantal spelers voor weer omkwamen. Alleen nog wel heel veel jonge spelers hè, die echt weer optraind worden maar naar de manier van hoe we spelen willen. En ja, die jongens had sneller oppakken dan dat we misschien wel zelf ook toch die in. En dat is wel heel erg knap. Is die heel specifiek die linksback voor je? Is dat de linksback van de komende... Als je Colinci Hartman is natuurlijk een jongen die uit eigen opleiding komt. Die zit, ik ga hem verleden hier gewoon bij onder de 21, komt bij waarom van een zware blessure. En die had verleden hier het lijst van de competitie had er spelen werden. Daarvoor een pittige blessure. Maar ja, ik zei een jongen 20 jaar uit eigen opleiding. En als just van hoe er allemaal toe zijn wedstrijd speelt. Nou ja, daar kist alleen maar complimenten voor je aan. Is hij beter dan Bangura? Precies.
Ik denk dat het een licht beetje oortypes binnen. Hè. Het is net helemaal vergelijkbaar. Hè. Bangura, er zit natuurlijk een motor in, dat is onvoorstelbaar. Als toen bij Bangura een bal die op rug staat, ik zeg maar, die staat bij Doken Smit. En die wordt van Doken Smit van boeten naar binnen spelen. En dan is niet een keer juist een flits voorbij komen. En dat is Bangura. Hè, die hoe de linksboeten heen klapt of binnen terug wordt. Ik denk dat Hartman iets vaardiger is aan de bal. Hè. Die is wat verfijnder. Hè. Als ik juist van de laatste bal die de Sinlaatje Roma, hè, waar onze spits uit scoren, Jiménez. Ja, die is super verfijnd aan de bal. Die is heel rustig aan de bal. Dus die is ook net snel in paniek als het onder druk komt. Hè. En Bangura is wat meer een render. Hè. Je hebt het vaak op de burelen daar in de Rotterdamse Kuip oer Alex Bangura. Ja, maar dat vind je hem een interessante speler. Tuurlijk vind je Alex Bangura een interessante speler. Hij heeft ook zijn opleiding genoten bij Feyenoord. Ja. Maar wie praten elke dag over spelers? Hè, omdat we natuurlijk echt bezig zijn, omdat we zelf heel veel wedstrijden zeggen. Dus de Eredivisie en de KKD, die mag bij ons gewoon in de kop zitten. Hè. Als neem bijvoorbeeld Mats Wiever, hè, die we hellen van Excelsior. En die ontwikkelt zich hartstikke goed. He, die speelt ook wedstrijden op de zijspositie. Als je in Excelsior had er een groot gedeelte meidingen. Maar die jongens worden echt steeds beter. Dus het is voor u wel heel belangrijk dat we de markt in Nederland in de gaten houden. En dan de KKD nog wel sippen? Nou, dat mag zeker weten wat er omrent. En dat is... wie mag er wel weten wat er speelt. En ik moet wel zeggen dat we wel dusdanig liefhebbers binnen alle trainers dat we wel... in samenwerking met onze scouting wel een beetje in de gaten hebben wat er erin is. Ja, dus Jos wil je even naar Japan, Costa Rica in Stefan naar Johnny Kessler luisteren. Nou, ik moet zeggen, ik mag heel graag naar Johnny Kessler. Ja, dat vind ik echt een prachtig artiest. Dat strekt hem tot eer. Ja. Zo is het. Ik luister regelmatig Johnny Kessler, dus dat is... heel goed. Ja. Goed. Nou ja, dan nog even over het WK. Want hoe vier komt Nederland? Nou, eerst maar de vakantievierder. Wat wil het zinstander? Ja, het hangt er een beetje van af, hè, want dat heeft alles te krijgen met die groep met Argentinië, Saoedi-Arabië, Polen. Nee. Niet toch? Nee. Maar dat is kwartfinale. Engeland, Verenigde Staten. Engeland eerst, toch? Want Engeland, Verenigde Staten. Als Nederland net de eerste wordt in de pool, dus dan en ze een keer wel trouw, dan is de kans ook dat ze Engeland treffen. Ja. Alhoewel die pool. Maar we gaan er wel vanuit dat Nederland gewoon de winnaar van de pool wordt. Ja, dat weet ik nog net zo zeker eigenlijk. Nee? Jawel. En dan wordt het dus dus pessimistische worden naar die laatste maar dan wordt het dus Amerika. Dan moet je niet draven. Nou ja, het wordt Amerika waarschijnlijk. Of Wales. Die pool laat echt helemaal liepen. Dus het is echt heel lastig. Dat Twiffelson. Als wie ben nou in Qatar? Ja, ik neem wel dan als ik Qatar pak. Nee, maar Roelof, van de zwakste ploeg. Ik ben heel erg teleurgesteld in hoe het Nederlands elftal hem presenteerd had in die wedstrijd in Ecuador. Hoe ze omgaan met de fysieke kracht, met de druk die te zetten, met de duels die te omgaan. Ik denk, kom op, even kerel worden, jongens. Dit wordt nou ongeveer van de jongens in de maanden. Ja. Maar dat doet niet een keer. En dat komt Nederland... Nou, let maar op. Dat komt ze net bij. Ik moet wel zeggen dat ik wel heel veel vertrouwen aan kan in de bondscoach heb. Want ik denk dat we gepakt en gemaakt de bondscoach. Ja, had wel wat ervaring. Die had wat ervaring en die weet wel wat er speelt in zijn groep. En volgens mij zeggen ze op de training dat er wel weer heel scherp bij in. Toen de wisselstenen moesten, volgens mij trainde direct nog een keer heel hard op door de speler even te zeggen van dat er even... bovenop nog. Ja, hij zit er dus... Nee, daar heb ik wel heel veel vertrouwen in. En ik denk dat hij dusdanig goed onfield. Dat we de wedstrijd in Qatar winnen konden. Nou ja, maar dan gaat Ecuador net jongen, Jerk wel. Want dan... Nee, dat is het. Maar ik zie dat even bewust. Ik jij van de guy voor me van wie ik nog steeds in het programma van de jongens. En dat is in de groepfase mag gewoon leven. Ja, dat de groepfase mag door leven. En als het linksom goed of rechtsom goed, en natuurlijk is het beste. Normaliter, dat is nummer 1 was in die pool. Maar dan met Engeland net nummer 12 weer in de Noordpool. Nee. Dan is het al bij Noord, dan is het al weer Roos. Dus dan nog één keer heel concreet om te vragen. De toekomstig assistent van het Grutte Oranje. Hoe vier komt Nederland op dit WK? Nou, ik denk dat we 4 komen. Maar hoe vier is dat? Ik hoop dat we heel 4 komen. Ik denk dat we heel 4 komen, omdat het heel goed is voor Nederland. En een finale? Wereldkampioen. Hele finale. Nou ja, ben we daar tevreden mee? Dat is toch mooi? Achtste finale, Ruud. Nee, hele finale. Gelukkig is er meer verstand van. Dankjewel, Sipke. Dat is dan je weer in de podcast. Na je weekend, dan zit je misschien wel... Misschien ook wel net. Je weet het net. Misschien, dat hangt een beetje van ander hoor. Maar in elk geval dan, waar weet, we gokken op George Ulte. En ik zal zorgen dat ik dan wat oors in de mok doch. Ja? Geen piepen nutten. Ik vond dit wel lekker. Na je weekend. Dag.